Zijn vuurde hang. Veel misschien rotte kunnen hier nu. Die huis dan hier nu. Fuck de meert na beest. Die mag goed eens een gork en moor over zo gestjag zo. Smag alles alleen. En mijn björnen toch eens. Miele blionen kon eruit zijn. Och, ga je lusonske vallen af vuur de laat. En ja? Laatste grij. En is dan gevallen wel laatste. Zo ging het eerst.